Nou, hier waren wat mensen voor het huis aan het verbouwen en we dachten dat die daar gingen weien, maar dat was niet zo. Die huurden dat huis. Die hebben toen gevraagd die ik een bakje koffie wilden drinken en die zeiden dat die naar wat aaien hingen. En toen hadden ze die even nog niet gezien. Toen dachten we, wie had ik nou een pony en die stond ik bij een man, die heet Lutsen. En die hier een briefmachine en daar zitten aaien nog in. En daar ben deze pietjes ook uitgekomen. Nou, omdat ik dat mooi vond, ik wil altijd al wat in haar. En ik had er nooit echt aan nagedacht, maar ik wil ze wel heel graag haar. Maar ik wist niet hoe. En wat moest nou al je doen? Want ja, daar is nog in één keer pietjes, daar moest wel op passen, denk ik dan. Ja. Ik moet ze eten, Jan, en water. Dat water dat wordt steeds vies. Dat wordt mijn zeersel, dat zit erin. Nou, dat viskeer ik even om een paar roeren. En hoeveel moet er nou uitkomen? Het goed is draaien. En waar moet ze dan heen? In een hinnenhok. Nou, het was aaien voor haar. En wie haar alleen hen, die lezen ook weer aaien. En die kunnen we dus opeten.